Welkom allemaal bij Momo. We gaan een wandeling maken door de stad. Het is belangrijk dat jullie dicht bij elkaar blijven. Dat de wat kleinere mensen vooraan staan en de wat grotere mensen achter. Verder mogen jullie het rode jasje volgen. En heel veel plezier. Loop maar mee. De fel, brandende zon schijnt in mijn gezicht. Oh ja, hier was ik in slaap gevallen. Toen ik vannacht naar de sterren keek. Krekels zongen mij in slaap. In het dal bij ons huis. Waar de planten en bloemen in bloei staan. Tot zover je kunt kijken is de omgeving gehuld in een groene jas. Alles wordt weer langzaam wakker. Net als ik. Mijn voeten in het natte gras. De zaden in de grond verheugen zich op de zon. Het enige wat zaden in de aarde nodig hebben is de zon en de regen. En de rust om te groeien. De tijd om adem te halen. De tijd om... Hoi, ik ben Momo. Hoi, ik ben Brechtje. Hoi, Momo. Ik ben Karen. Momo. Hoi, ik ben Manouk. Ik ben Momo. Hoi, ik ben Dorrit. We gaan de stad in. Er schijnt nog wat aan de hand te zijn. Ze hebben ons nodig. Gaan jullie mee? Eerst zet je stap 1. Doe maar. Dan stap 2. Dan 3. 4, 5, 6, 7, 8. En voor je het weet ben je aan het eind. Precies zoals Beppo mij heeft geleerd.
Soms lijken mensen net op poppen. Er zaten poppen in dat huis. Een poppenhuis. Ze zaten doodstil en bewogen nauwelijks. Eén pop liep razendsnel heen en weer. Misschien bestuurde hij de andere poppen wel. De poppendokter. Poppen bewegen zo saai. Ik wil die poppen wel eens laten dansen. Waar keken ze dan naar? Ze keken naar een vierkant ding. Een beeldscherm. Soms nog dichterbij en dichter en dichter, tot zijn hoofd weer in verstopt raakt. De tijdspaarders. De tijdspaarders. De grijze heren. Ze verstaan de kunst van het niet opvallen, Momo. Maar Beppo, ze zijn er wel. Alleen we zien ze niet. Ja, zoiets. Ze lijken net als ieder ander, maar zijn onherkenbaar voor de buitenwereld. Ik weet waar ze leven. Oh ja? Ja, daar achter die beeldschermen. Beppo! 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 Beppo, wat moeten de tijdspaarders met de tijd? Zij verstaan het als geen ander. Niemand kent de waarde van een uur, van een minuut en van een seconde zo goed als zij. Het is een groot en toch alledaags geheim. De tijd. Een groot geheim waar je iedere dag mee te maken hebt. En omdat je er iedere dag mee te maken hebt, realiseer je niet dat het een groot geheim is. De tijd? Ja, iedereen kent het, maar niemand denkt erover na. Iedereen accepteert het gewoon en verbaast zich er niet over. Kom, we gaan. Kijk, je hebt kalenders en klokken om de tijd te meten. Maar ach, dat wil weinig zeggen. Want iedereen weet dat een uur soms een eeuwigheid kan duren. En de andere keer is het in een oogwenk voorbij. Het gaat er maar om wat je in dat uur beleeft. Want tijd is leven. En leven woont in je hart.
calculeren. Het verleden, de toekomst. En waardoor we telkens vergeten. Alles nieuw is. Alles is altijd nieuw. Is altijd nieuw. Is altijd hier en nu. Hier en nu. Waarom zijn de tijdspaarders zo bezig met de tijd? Tijd bestaat eigenlijk niet. Alles is nu. Nu zie ik een figuur zonder een gezicht. Nu zie ik een vrouw met een rode broek aan. Beppo, was jij er gisteren ook? Gisteren? Nee. Nee, dat klopt. Want dit is nu. En straks staan we weer ergens anders. Nu zie ik een terras. Kom! Nu zie ik een vrouw met een gestreept shirt aan. Nu zie ik allemaal verschillende stoelen. Nu zie ik een man en een vrouw met een zonnebril op. Nu zie ik een vrouw met een roze t-shirt aan. Nu zie ik een vrouw met een bloemenjurk. Beppo, wat zie jij eigenlijk? Ik zie een hoge, oude muur die hier al eindeloos staat. Met hoge, smalle ramen. Een tijdloze muur. Tijdloos? Ja, tijdloos. Nu zie ik een oude rode fiets. Nu zie ik een gezellig terrasje. Ik krijg het ineens zo koud. Zo'n soort kou heb ik nog nooit gevoeld.
Goedemiddag. Wat zal het zijn? Plakken of pompen? Of wilt u liever een kijkje nemen bij onze nieuwe collectie? De nieuwe weekaanbieding, een gezelle relax flexifast met 45 versnellingen die u over het wegdek laat zweven naar uw volgende bestemming. Ik ben van de Tijdspaarbank, agent BX4QWD40. U staat kandidaat bij ons. Oh, ik wist niet eens dat ik ergens lid van was. Uw naam is Zandstra, toch? Wij weten dat u bij ons een spaarrekening wilt openen. Oh ja, dat hoor ik voor het eerst. Wat valt er dan te sparen? U verspilt uw leven met plakken en pompen en plakken en koffiepraatjes. Mevrouw Zandstra, straks bent u dood. Heeft u dan ooit geleefd? Kijk, ik zie gewoon dat u niet genoeg tijd heeft om echt te leven. Om uw ware leven te leiden. En dat begrijpen wij bij de Tijdspaarbank maar al te goed. Wij zijn hier voor u. Tijd, mevrouw. Tijd is wat u nodig heeft. Dat klopt, is het niet? Ja, ik heb wel wat zin in vrije tijd, meneer de agent. Ik zou zo graag op vakantie gaan, ziet u? Ik heb zo'n droom van dat ik rij op een fiets en fiets en fiets en dat ik zie waar ik uitkom en dat ik dan uiteindelijk in Australië beland en dat ik daar uren naar de maan kan kijken. Weet u wel hoe groot die maan is, meneer de agent? Die is echt gigantisch. Hij is Kijk gewoon zo... eens aan, prachtig. En hoe komt u aan die tijd? Door te sparen. Oh ja. Maar u, mevrouw, u vergooit uw tijd. Het gaat alleen maar verder van u weg. Zonde. Zo vliegen de uren, dagen en weken aan u voorbij. Ik zal het u bewijzen met een simpele rekensom. Er zitten 24 uur in een dag. Dat zijn 86.400 seconden. Dat komt op een totaal van 31.536.000 seconden per jaar. Hoe oud denkt u dat u wordt, mevrouw Zandstra? Een jaar of Laten we 80? zeggen 70. Vermenigvuldig 31.536.000 met 70 en u krijgt een totaalbedrag van 2.207.520.000 seconden. Dat, mevrouw, zijn alle seconden, al het kapitaal dat u tot uw beschikking heeft. Een prachtig getal. Hoe oud bent u nu? 42? 42 jaar. U slaapt 8 uur per nacht? Dat zijn 441.504.000 seconden. Die zullen we helaas moeten afschrijven. U werkt elke dag ook 8 uur? Dan schrijven we hetzelfde bedrag weer af. Elke seconde telt, hè? Hoeveel tijd besteedt u aan eten? 2 uur? Dat is 110.376.000 seconden in 42 jaar. U praat elke dag een uur met die oude moeder. U verspilt daarmee 55.188.000 seconden, exact. Uw kanarie kost elke dag een kwartier verzorging. 13.797.000 seconden. Ja, maar... Onderbreek me niet. Uw buurvrouw is slechte been, dus u zorgt voor haar. U doet haar boodschappen, poetst haar huis. Hoeveel tijd kost dat elke dag? Een uur? 55.188.000 seconden. U gaat regelmatig naar de bioscoop, u zingt in een koor, u gaat 2 keer per week naar de kroeg. En de rest van de tijd zit u thuis te lezen of te kletsen met vrienden. Wel 3 uur per dag. 165.564.000 seconden. Nutteloze dingen, mevrouw Zandstra. U bent sinds kort verliefd. Nuchter bekeken is dat verloren tijd. Elke avond voor het slapen gaan zit u een kwartier bij het raam de dag te overpeinzen. Weet u wel hoeveel secondes dat zijn? 1.324.512.000 seconden. Dit is de tijd die u tot nu toe hebt verspild. Voelt u zich niet goed, mevrouw Zandstra? Laten we eens even kijken wat er na die 42 jaar eigenlijk voor u is overgebleven. Elk jaar heeft, zoals u weet, 31.536.000 seconden. Maal 42 is dat 1.324.512.000 seconden. Dat is uw kapitaal tot nu toe. Daar trekken we de verloren tijd vanaf en dan zien we vanzelf wat er overblijft. 0 seconden. Zo, dan zullen we bij deze afspreken dat u onder toeziend oog van de Tijdspaarbank uw tijd opspaart. Dan zorgen wij voor uw gespaarde tijd met rente. Welkom als nieuw lid. U bent een modern en vooruitstrevend mens, mevrouw Zandstra.
Gespaarde tijd is dubbele tijd. Het is erger dan ik dacht. De fietsenmaker mag toch zeker zelf op bepalen hoe ze haar tijd besteedt. Ze lijkt wel een andere versie van zichzelf. Het komt steeds dichterbij, Momo. De tijdspaarders krijgen iedereen in hun ban. In de stad zijn ze al overal. Ik voelde het al. Het wordt koud. Zou het besmettelijk zijn? Iedereen komt onder druk te staan. En als jij niet oppast, Momo, raak je ook in hun praatjes verstrikt. We moeten ze waarschuwen. Ik ga de mensen waarschuwen. Ik zal ze vertellen. Ik ga de mensen waarschuwen. Helaas, we kunnen ze niet stoppen. Ze zijn al overal. Iedereen trapt erin en verliest zijn tijd. Kom. Hey Momo. Nicola? Dat is Nicola, mijn vriend. Ik had bij je langs willen komen, maar ik heb er gewoon geen tijd meer. Daar waar ik nu ben, daar wordt gewerkt als een razende. Iedere dag zetten we er hele nieuwe verdiepingen op. De een na de ander. Maar over 4-5 jaar, als je even hoest, laat het hele zaakje in elkaar. Veel te veel zand in de voegen, snap je? Dat gaat een eerlijke metselaar als ik dwars door zijn ziel. En dat noemen ze dan een huis. Het zijn niet eens huizen. Het zijn kippenhokken zijn het. Daar kan je toch geen fatsoenlijk mens in laten wonen? Vroeger kreeg ik er een kick van als we iets moois gebouwd hadden. Ik was trots op mijn werk. Maar nu
Nou ja, dat kan het mij ook schelen. Ik bedoel, ik krijg mijn geld toch wel. En daarvan kan ik weer mijn huur betalen, mijn kosten, mijn tijd. Niks meer van over. Maar ik heb in ieder geval werk. Ik bedoel, soms uren en uren achter elkaar. Het zal wel een keer ophouden met die tijdspaarders, toch? Het is vast tijdelijk. Misschien moet ik toch maar eens naar je toe komen. Zullen we voor morgen afspreken? Of kun je misschien overmorgen? Even kijken hoe ik dan met de tijd zit, hoor. Maar ik kom. Echt afgesproken. Hier. Ja, hier, ja. Jij bent homo. Jij wilt toch mensen redden. Red mij dan, oh jawel, dat kun jij zeker. Het enige wat ik nodig heb is een nieuwe jurk. Een nieuwe jurk? Ja, ik wil graag nieuwe spullen. Zo kan ik er op elk moment van de dag anders uitzien. Ik wil mij niet vervelen. Een mooie nachtjapon. Een warme bontjas. Een ski-uitrusting. Een badpak. Een handtas. Een nieuwe jurk van Prada, Gucci, Dolce & Gabbana, Chanel. Maar van de Primark, H&M, Zara is ook goed. Maar dan wil ik er wel meer en meer en meer en meer. Ja, lekker veel, dat maakt mij blij. Joepie. Ik kan het echt niet betalen. Ik wil vrienden, ik sta hier maar alleen. Wil jij mijn vriendin zijn? Wil jij mij aankleden? Je mag mij hebben, ik hoef er niks voor terug. Haal je mij hieruit, anders ga ik huilen hoor. Wat is er nou mis met zo'n volmaakte pop als ik... Maar jou kan ik niet helpen. Je bent een pop. Van jou kan ik niet houden. Dat doet er niet toe. Doe maar alsof je van mij houdt. Help me hieruit, Momo, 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 ho, ho, ho. Niet weglopen, ik ben nog niet klaar, Momo, Momo. Ik ga huilen, hoor, ik ga nu huilen. Snif, snif, snotter, snotter. Snif, snif, snif. Snotter, snotter, snotter.
Snotter, wat hebben je vrienden eraan dat jij er bent? Help je ze vooruit te komen, meer te verdienen, iets van hun leven te maken? Help je ze als ze tijd willen sparen, sparen, sparen? Integendeel, je hindert ze bij alles. Je bent een blok aan hun been. Je verpest hun vooruitgang alleen al doordat je er bent. En dat noem je van iemand houden. Van iemand houden. Van iemand houden. Van iemand houden, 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 van iemand houden. Meneer de agent, ik heb mijn geliefde een korte maar zakelijke brief gestuurd met dat ik wegens tijdsgebrek helaas niet meer kan komen. Mijn parkiet heb ik verkocht aan een dierenhandel en mijn moeder heb ik in een goed, maar goedkoop bejaardentehuis gestopt waar ik haar 1 keer in de maand bezoek. Kijk, mevrouw Zandstra. U begrijpt het. Tijd sparen is de toekomst. Tijdspaarders hebben de toekomst. Wat? Ziet dat nou goed? Een meisje kijkend naar... Ze staat weliswaar stil. Het is nooit te laat om te beginnen met sparen. Erachteraan. Wat is die nou? Het lijkt wel alsof ik vastzit. Ik kom niet vooruit. Snel, schiet op! Kom! Gaan ze? We raken ze kwijt. Wat nu? Wat nu? Hé, die Momo, die loopt achterstevoren. Laten we dat ook doen. Ja. Kom, laten we verder gaan.
Dit is vreselijk, mensen. Ze nemen Momo mee en ik kan haar niet alleen redden. Jullie moeten mij helpen. Helpen jullie mij? Gaan jullie mee? Kom. Ik heb een plan. We omsingelen ze. We nemen elkaars handen vast en omsingelen ze. Dat ze niet weg kunnen. Dan moeten ze Momo wel loslaten. Doen jullie mee? Kom. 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 Soms zie ik een hele lange straat voor me. En die is zo vreselijk lang dat ik denk, dat gaat me nooit lukken. Dan ga ik me haasten. En steeds als ik opkijk, zie ik dat het niet opschiet. Dan ga ik me nog meer haasten, nog meer. En uiteindelijk ben ik buiten adem. Kan niet meer. Momo? Zo moet het niet. Luister je naar me, Momo? Zo moet het niet.
Je moet nooit aan een hele straat tegelijk denken. Je moet je concentreren op de volgende stap en de volgende handeling en de volgende ademhaling en de volgende. En voor je het weet ben je stap voor stap aan het eind van de straat gekomen. Je bent niet buiten adem en je hebt plezier in wat je doet. Dat is ook belangrijk. If I could save time in a bottle, the first thing that I'd like to do is to save every day till eternity passes away, just to spend them with you. If I could make days last forever, if words could make wishes come true, I'd save every day like a treasure, and then again I would spend them with you. But there never seems to be enough time to do the things you want to do once you find them. I've looked around enough to know you're the one I want to go through time with. If I had a box just for wishes and dreams that had never come true, the box would be empty except for the memory of how they were answered by you. But there never seems to be enough time to do the things you want to do once you find them. I've looked around enough to know you're the one I want to go through time with. U mag door het rode deurtje.